verrassing. Oh, dat was eerst de verrassing. Ben ik wel nieuwsgierig wat voor verrassing is. Oh, mag ik die uitpakken? Ja. Wat een mooi tas. Kan je eens even zien wat er is zit. Ik zie een mooi potleed. En een mooi papiertje. Zit er ook wat in? Ja. Dit is echt een cadeautje. Oh, wauw. Ik heb ook confetti. Ja. Oei. Dat is het echt. Dat er gauw weer in. En En... er zit nog... Oh, snap het in. Een gumke. Oh, die had hierop, denk ik. Ja. Wat lief. Nee, mag ik dit over chillen? Noma, we hebben iets voor je meidje. Maak aan een cadeautje voor die meidje. Ja! Even zien dat Ilda thuis is. Ik ga een cadeautje voor haar.